Welkom bij dit bijzondere kerstverhaal in het Nederlands. In deze video hoor je een lang en rustig verhaal over de kerstman, de Noordpool en kerstmagie. Tegelijk leer je Nederlands op A2-niveau, helemaal ontspannen en zonder druk. Dit verhaal is voor iedereen die zijn Nederlands wil verbeteren en iets prettigs wil horen. Je kunt actief luisteren of de taal gewoon op je in laten werken. Tussendoor leg ik belangrijke woorden en uitdrukkingen uit. Veel daarvan gaan over Kerstmis en de winter, bijvoorbeeld sneeuw, kou of cadeau. Maar ik leg ook woorden uit die niets met winter te maken hebben, zodat je Nederlands zekerder wordt. Je hoeft niets op te schrijven en niets uit je hoofd te leren. Luister gewoon en volg het verhaal. Het verhaal is gebaseerd op het bekende verhaal over de kerstman, maar is langer en heeft kleine sprookjeselementen. De zinnen zijn eenvoudig en duidelijk, zodat je alles goed kunt begrijpen. Voor we echt beginnen, leg ik je een eerste woord uit. Het woord is sprookje. Een sprookje is een bijzonder verhaal. In een sprookje gebeuren vaak dingen die niet helemaal echt zijn. Er is magie, er zijn bijzondere figuren en er bestaat een eigen wereld. Sprookjes worden vaak rustig en langzaam verteld. Nu begint onze reis. We reizen naar een heel koude plek met veel sneeuw en ijs. Een plek waar licht en stilte belangrijk zijn en waar Kerstmis een heel speciale betekenis heeft. Onze reis brengt ons naar de Noordpool. De Noordpool ligt ver in het noorden en is een plek vol sneeuw, ijs en rust. Bijna het hele jaar is alles wit. De sneeuw bedekt het land als een grote, zachte deken. Als je daar staat, lijkt de wereld langzamer. Geluiden zijn zacht, bewegingen rustig en tijd lijkt minder belangrijk. De hemel is vaak helder en de lucht is koud, maar prettig. Wie diep inademt, voelt meteen hoe fris de lucht is. Op de Noordpool leef je in harmonie met de natuur. Alles volgt een kalm ritme. In de winter is het daar extra stil. De zon komt maar kort tevoorschijn of helemaal niet. De duisternis brengt dan iets anders mee. Soms verschijnt een zacht licht aan de hemel dat langzaam beweegt. Het zweeft boven het ijs en gloeit in zachte kleuren. Dit licht heet het noorderlicht. Het noorderlicht is natuurlijk licht dat vooral in zeer koude gebieden te zien is. Veel mensen vinden dit licht rustig en bijna magisch. Onder de hemel liggen grote vlakken ijs. Het ijs glanst in het zachte licht en lijkt eindeloos. Ver weg staan kleine houten huizen. Ze horen bij het dorp van de kerstman. De huizen staan dicht bij elkaar om zich tegen de kou te beschermen. Uit de schoorstenen stijgt rook op en verdwijnt langzaam in de lucht. Binnen brandt vuur en je voelt dat er leven is. Achter de ramen bewegen schaduwen. Elfen lopen van kamer naar kamer, dragen kisten, lachen zacht en praten met elkaar. Hoewel het buiten koud is, voelt de Noordpool niet leeg aan. Overal is licht. In de ramen brandt het warm en zacht. Dit licht geeft een gevoel van veiligheid. De mensen en elfen hier noemen dat gevoel gezelligheid. Gezelligheid betekent dat je je prettig en beschermd voelt, ook als het buiten koud of donker is. Precies dat gevoel hangt over het hele dorp. De Noordpool is geen plek van haast. Niemand heeft het druk. Alles krijgt zijn tijd. De elfen werken rustig en geconcentreerd. Ze weten dat Kerstmis komt, maar ze weten ook dat goed werk rust nodig heeft. In deze stille winterwereld begint het verhaal van de kerstman. Een verhaal vol warmte, ook al start het op een van de koudste plekken op aarde. De kerstman woont al heel lang op de Noordpool.
Niemand weet precies hoe oud hij is. Sommigen zeggen dat hij zo oud is als de eerste winters daar. Anderen geloven dat hij er altijd al is geweest. Hij is lang, heeft een witte baard en vriendelijke ogen. Als hij lacht, klinkt het rustig en warm, bijna als een haardvuur. Zijn kleding is dik en rood, zodat hij zich tegen de kou beschermt. Maar belangrijker dan zijn uiterlijk is zijn karakter. De kerstman is rustig, geduldig en oplettend. Hij luistert goed en neemt tijd voor anderen. Elke ochtend staat de kerstman vroeg op. Hij begint de dag met een blik uit het raam. Hij kijkt naar de sneeuw, naar de hemel en naar het dorp. Daarna drinkt hij warme thee en gaat aan zijn grote houten tafel zitten. Daar liggen brieven uit de hele wereld. Kinderen uit veel landen schrijven hem. In de brieven vertellen ze over hun wensen, hun jaar en hun kleine zorgen. De kerstman leest elke brief heel zorgvuldig. Zorgvuldig betekent dat je iets met veel aandacht en zonder haast doet. Voor hem is elke brief belangrijk. Terwijl hij leest, maakt hij aantekeningen. Hij denkt over ieder kind na. Hij vraagt zich af wat dit kind blij kan maken en wat het nu nodig heeft. Niet altijd is het een stuk speelgoed. Soms is het moed, soms hoop of een gevoel van veiligheid. De kerstman weet dat cadeaus veel vormen kunnen hebben. Daarom neemt hij zijn taak heel serieus. Serieus betekent hier niet streng, maar verantwoordelijk. Als de kerstman door het dorp loopt, groeten de elfen hem vriendelijk. Hij kent iedereen bij naam. Hij vraagt naar het werk, naar de familie en naar het welzijn. Welzijn is een woord voor hoe iemand zich voelt, dus goed of slecht. De kerstman toont oprechte interesse in anderen. Dat maakt hem tot een bijzondere leider. 'S avonds zit hij vaak bij het vuur en denkt na. Hij denkt na over de wereld, over de mensen en over de komende kerstnacht. Hij weet dat er een grote reis voor hem ligt. Toch voelt hij geen stress. Hij vertrouwt op de elfen, op de rendieren en op de vele jaren ervaring. In deze rust ligt zijn kracht. En juist uit deze rust groeit de magie van Kerstmis. De elfen wonen al heel lang op de Noordpool. Ze zijn kleiner dan mensen, maar heel handig en oplettend. Hun dorp ligt vlak bij het huis van de kerstman. Daar staan veel kleine werkplaatsen van hout. In deze werkplaatsen werken de elfen elke dag. Ze maken speelgoed, controleren lijsten en bereiden alles voor Kerstmis voor. Daarbij werken ze rustig en geconcentreerd. Elke elf kent zijn taak precies. Niemand schreeuwt, niemand rent. Alles volgt een vaste routine. 's Ochtends komen de elfen eerst samen voor ontbijt. Ze zitten aan lange tafels, drinken warme drank en praten over de dag. Daarna begint het werk. Sommige elfen zagen hout, anderen schilderen speelgoedfiguren. Weer anderen controleren de verlanglijstjes. Een verlanglijstje is een lijst met dingen die iemand graag wil. De elfen nemen deze lijsten heel serieus. Ze weten dat achter elke wens een kind staat. In de werkplaatsen hoor je zachte geluiden. Je hoort het tikken van gereedschap, het ritselen van papier en soms zacht gelach. De elfen werken graag samen. Samenwerken betekent dat je samen aan één doel werkt. Als een elf hulp nodig heeft, komt meteen een ander erbij. Niemand wordt alleen gelaten. Dit gevoel van gemeenschap is heel belangrijk voor hen. De kerstman bezoekt de werkplaatsen regelmatig. Hij kijkt naar het werk van de elfen en luistert naar hen. Als er een probleem is, praten ze er rustig over. Problemen worden hier niet snel of luid opgelost, maar met geduld.
Geduld betekent dat je kunt wachten en kalm blijft, ook als iets tijd kost. Je voelt die geduld overal in het dorp. In de middag nemen de elfen vaak een korte pauze. Ze gaan naar buiten, ademen de koude lucht in en kijken naar de hemel. Dat helpt hen om nieuwe kracht te verzamelen. Daarna werken ze verder tot het avond wordt. Als de lichten in de werkplaatsen uitgaan, keert stilte terug. De elfen gaan naar huis, eten samen en vertellen verhalen. Zo eindigt een gewone dag op de Noordpool. En met elke dag komt Kerstmis een beetje dichterbij. De grootste werkplaats op de Noordpool ligt in het midden van het dorp. Ze is oud, stevig en gebouwd van licht hout. Als je de deur opent, voel je meteen warmte. In de werkplaats ruikt het naar hout, verf en hete thee. Overal staan rekken met speelgoed, gereedschap en kleine kisten. Elk rek is netjes, want orde is heel belangrijk voor de elfen. Orde betekent dat alles een vaste plek heeft. In de werkplaats werken veel elfen tegelijk. Iedereen heeft een eigen tafel en een duidelijke taak. Sommige elfen zetten speelgoed in elkaar. Anderen controleren of alles goed werkt. Ze drukken op knoppen, draaien wielen en bewegen kleine figuren. Als iets niet goed werkt, wordt het meteen gerepareerd. Niemand wil dat een kind een kapot cadeau krijgt. Aan een grote muur hangt een klok. Ze toont niet alleen de tijd, maar ook de dagen tot Kerstmis. Elke ochtend kijkt iemand erop en telt zacht mee. Toch werkt niemand gehaast. Gehaast betekent dat je heel snel en nerveus werkt. In de werkplaats is het anders. De elfen weten dat goed werk rust nodig heeft. De kerstman komt vaak langs en blijft even staan. Hij kijkt naar het werk van de elfen en glimlacht. Soms spreekt hij een compliment uit. Een compliment is een positief woord waarmee je laat zien dat je iets goed vindt. De elfen zijn daar blij mee, want ze werken niet voor zichzelf, maar voor anderen. Als de dag ten einde komt, wordt het rustiger in de werkplaats. De elfen ruimen hun tafels op, doen de lichten uit en sluiten de deuren. De gemaakte cadeaus liggen veilig verpakt in grote kisten. Ze wachten daar geduldig op hun reis rond de wereld. Buiten valt zacht nieuwe sneeuw. De Noordpool dommelt langzaam in, terwijl de werkplaats al denkt aan de grote nacht die snel komt. Achter het dorp, daar waar de sneeuw extra diep ligt, leven de rendieren van de kerstman. Ze zijn sterk, rustig en gewend aan de kou. Hun vacht is dik en beschermt hen tegen de ijzige wind. De rendieren bewegen zich langzaam en zeker over de sneeuw. Ze kennen de Noordpool goed en voelen zich daar thuis. Elke ochtend worden ze begroet en verzorgd door de elfen. Ze krijgen vers voer en warm water. Daarna rusten ze uit of rennen samen over de wijdse velden van sneeuw en ijs. De rendieren zijn niet zomaar dieren. Ze vormen een belangrijk deel van de kerstreis. Elk rendier heeft een eigen persoonlijkheid. Sommige zijn rustig en oplettend, andere nieuwsgierig en speels. Toch hebben ze iets gemeen. Ze vertrouwen de kerstman. Vertrouwen betekent dat je je veilig voelt en weet dat iemand goed voor je zorgt. Dit vertrouwen is in vele jaren gegroeid. Het leidrendier is extra belangrijk. Het loopt helemaal vooraan wanneer de slee vliegt. Het leidrendier kent de weg, ook als het donker is of sneeuwt. Het blijft kalm, zelfs wanneer de wind hard waait.
De andere rendieren volgen hem zonder angst. Ze weten dat ze samen het doel bereiken. In de weken voor Kerstmis trainen de rendieren regelmatig. Ze trekken de slee over de sneeuw, eerst langzaam, dan sneller. De elfen kijken daarbij nauwkeurig toe. Ze letten erop dat de rendieren gezond blijven en genoeg pauzes nemen. Pauzes zijn belangrijk, zodat je nieuwe kracht krijgt. Niemand op de Noordpool wordt overbelast. 'S avonds staan de rendieren vaak dicht bij elkaar. Zo beschermen ze elkaar tegen de kou. De kerstman komt dan soms naar hen toe. Hij legt een hand op hun hals en spreekt zacht met hen. Hij bedankt hen voor hun hulp en hun geduld. Geduld betekent rustig wachten en niet onrustig worden. De rendieren verstaan misschien niet elk woord, maar ze voelen de rust en de vriendelijkheid. Wanneer de sterren aan de hemel verschijnen, wordt het stil bij de rendieren. Ze gaan in de sneeuw liggen en rusten uit. Ze weten dat er snel een bijzondere nacht komt. Een nacht waarin ze door de lucht vliegen en veel kinderen blij maken. En terwijl ze slapen, groeit de voorpret op de grote reis die voor hen ligt. De slee van de kerstman staat in een grote hal van hout en steen. Hij is oud en toch heel goed verzorgd. Het hout is glad en donker, de glijders blinken in het lamplicht. Glijders zijn lange, gebogen delen onder de slee waarmee hij over sneeuw en ijs glijdt. Veel elfen werken regelmatig aan deze slee. Ze maken hem schoon, controleren elk deel en zorgen dat alles klaar is. Voor hen is de slee meer dan alleen een voertuig. Hij is een belangrijk deel van de kerstnacht. De slee lijkt op het eerste gezicht eenvoudig, maar er zit veel ervaring in. In vele jaren is hij aangepast en verbeterd. Hij is licht, maar toch heel stevig. Hij kan zware cadeaus dragen en toch rustig bewegen. Als je hem aanraakt, voel je de kou van het metaal en de warmte van het hout. Deze mix maakt hem bijzonder. In de hal is het meestal stil. Je hoort alleen zachte stappen en het tere klingelen van gereedschap. Klingelen is een zacht, hoog geluid dat ontstaat als metaal elkaar raakt. De elfen praten weinig, want ze werken geconcentreerd. Iedereen weet wat hij moet doen. Sommigen controleren de glijders, anderen maken riemen vast of inspecteren de grote zakken voor de cadeaus. De kerstman komt vaak de hal in en loopt langzaam rond de slee. Hij legt zijn hand op het hout en sluit even zijn ogen. Voor hem is de slee verbonden met veel herinneringen. Hij denkt aan vroegere kerstnachten, aan lange vluchten over steden en dorpen, aan stille huizen en lichtende ramen. Wanneer alles is gecontroleerd, wordt de slee naar zijn plaats geschoven. Daar wacht hij, rustig en geduldig. Geduldig betekent dat je kunt wachten zonder onrust, ook als er iets belangrijks aankomt. Niemand dringt hier tot haast. Iedereen weet dat het juiste moment zal komen. Buiten valt zachte sneeuw. De nacht is helder en de sterren staan fel aan de hemel. In de hal is alles klaar. De slee wacht op de rendieren. De rendieren wachten op de kerstman. En de kerstman weet dat snel het moment komt waarop alles in beweging komt. Nog is het stil. Maar deze stilte zit vol verwachting. Ze is als een diepe ademteug vlak voor de grote reis begint. Langzaam daalt de bijzondere nacht over de Noordpool. De hemel is donker en helder en de sterren schijnen fel. In het dorp gaan de lichten één voor één uit. De elfen bewegen zich zacht, alsof ze de stilte niet willen storen. Iedereen weet dat nu een belangrijk moment komt.
In de grote hal gaan de deuren open en stroomt koude lucht naar binnen. De slee staat klaar, rustig en stevig op de grond. De rendieren worden één voor één naar binnen geleid. Hun ademwolken stijgen omhoog en hun hoeven tikken zacht op de vloer. Ze zijn kalm maar alert. Je voelt hun concentratie. Concentratie betekent dat je met je gedachten helemaal bij iets bent. De elfen maken de riemen vast en controleren alles voor de laatste keer. Niemand spreekt hard. Woorden zijn nu niet nodig. De kerstman stapt uit de schaduw. Hij draagt zijn rode kleding en oogt rustig en zeker. Hij blijft even staan en kijkt rond. Zijn blik gaat over de elfen, de rendieren en de slee. Dan knikt hij langzaam. Dit teken betekent dat alles klaar is. De elfen doen een stap achteruit. De kerstman stapt op de slee en gaat op zijn plek zitten. Hij legt rustig zijn handen op de zijkanten en ademt diep in. Heel even is alles stil. Geen wind, geen geluid, alleen deze bijzondere rust. Dan heft de kerstman het hoofd en fluistert een zacht woord naar de rendieren. Het is geen bevel, maar een uitnodiging. De rendieren spannen hun spieren aan. Je ziet hun lichamen bewegen, klaar om te gaan. De slee begint langzaam te schuiven. Eerst glijdt hij over de grond, daarna wordt hij lichter. De sneeuw onder de glijders wijkt en de slee stijgt op. Opstijgen betekent dat iets de grond verlaat en omhoog gaat. Langzaam stijgt de slee de lucht in. Onder hem wordt de Noordpool kleiner. De lichtjes van het dorp lijken kleine sterren in de sneeuw. De kerstman kijkt nog 1 keer achterom. Daarna richt hij zijn blik vooruit. Voor hem ligt een lange reis. Hoog boven de wolken wordt de lucht stiller. De slee glijdt rustig door de nacht. Onder hem liggen landen, zeeën en steden. In veel huizen brandt nog licht. Mensen zitten samen, praten zacht of slapen al. De kerstman weet dat deze nacht voor velen bijzonder is. De slee vliegt verder, gedragen door rust, ervaring en vertrouwen. De reis is begonnen. Terwijl de Noordpool achter hem verdwijnt, start voor de wereld de stilste en belangrijkste nacht. De slee glijdt rustig door de koude nachtlucht. Onder hem schuiven steden, dorpen en velden voorbij. Van boven ziet alles er anders uit. De straten lijken stil, de huizen klein en netjes. In veel ramen brandt nog licht. Dat licht is warm en zacht en laat zien dat mensen wakker zijn of net tot rust komen. De kerstman kijkt aandachtig naar beneden. Hij herkent patronen, daken en tuinen. Hij kent deze wereld goed, want hij reist elke nacht in gedachten door haar. In een stad daalt de slee langzaam lager. Hoge gebouwen staan dicht naast elkaar. Op de straten is bijna geen verkeer meer. Verkeer betekent beweging van auto's, bussen of mensen. Nu is daar bijna niets van te zien. De stad lijkt vredig. Op balkons ligt een dun laagje sneeuw. Op sommige daken zitten vogels, dicht tegen elkaar aan tegen de kou. De kerstman stuurt de slee verder. Hij vliegt over een stil park en over een rivier die donker en glad onder hem ligt. De maan spiegelt in het water. Spiegelen betekent dat je iets in water of op een glad oppervlak kunt zien, als een beeld. De kerstman glimlacht kort. Hij weet dat veel mensen van deze nacht houden, ook als ze slapen. In een klein dorp landt de slee zacht op een dak. De sneeuw dempt elk geluid. Dempen betekent dat een geluid stiller wordt. De kerstman beweegt zich rustig. Hij wil niemand wakker maken.
Hij pakt een zak met cadeaus en stapt voorzichtig van de slee. Het dak is koud, maar veilig. Via de schoorsteen komt hij het huis binnen. Binnen is het warm. In de woonkamer staat een boom, versierd met lichtjes en ballen. Op de vloer liggen tapijten en alles voelt rustig en netjes. De kerstman zet de cadeaus behoedzaam neer. Behoedzaam betekent iets voorzichtig en zacht doen. Hij kijkt even rond en voelt de bijzondere sfeer van deze plek. Daarna gaat hij terug naar de slee. De rendieren wachten geduldig. Zonder woorden weten zij wat ze moeten doen. De slee stijgt weer op en vliegt verder. Huis voor huis, stad voor stad. Overal is het anders en toch voelt alles verbonden. Terwijl de slee verder vliegt, denkt de kerstman aan de mensen. Aan hun hoop, hun zorgen en hun kleine vreugde. Hij weet dat niet ieder cadeau groot hoeft te zijn. Soms is het alleen een teken dat iemand aan je denkt. En juist dat maakt deze nacht zo bijzonder. De slee vliegt verder door de nacht. Dan ziet de kerstman een klein huis aan de rand van een stad. Het staat alleen, een beetje weg van de andere huizen. Slechts 1 raam brandt nog. De kerstman voelt dat deze plek vanavond belangrijk is. Hij geeft de rendieren een zacht teken en de slee zakt langzaam omlaag. De beweging is rustig en veilig. Het huis is oud, maar goed onderhouden. De sneeuw ligt gelijkmatig op de dakpannen. Geen enkel geluid is te horen. De kerstman pakt een kleine zak en daalt voorzichtig af. Binnen in het huis is het warm, maar heel stil. In de woonkamer brandt slechts een kleine lamp. Ernaast staat een tafel met wat boeken en een mok die al koud is. In een van de kamers slaapt een kind. Het ligt rustig in bed, gewikkeld in een deken. Gewikkeld betekent dat iets je helemaal bedekt en beschermt, zoals een deken of jas. De kerstman blijft even staan en kijkt naar het kind. Hij ziet het rustige gezicht en de gelijkmatige adem. Dit kind heeft geen lange verlanglijst geschreven. Het stuurde slechts een korte brief met weinig woorden. In die brief ging het niet om veel cadeaus. Het kind schreef over een moeilijk jaar. Over dagen die niet makkelijk waren. Over momenten waarop het zich alleen voelde. De kerstman herinnert zich deze woorden precies. Hij weet dat sommige wensen zacht zijn en weinig ruimte nodig hebben. Hij zet een klein cadeau naast het bed. Het is met zorg gekozen. Niet groot, niet luid, maar vol betekenis. Betekenis is wat iets van binnen belangrijk maakt. Daarna legt hij iets onzichtbaars erbij. Een gevoel van warmte, een gevoel van hoop. Voor hij weggaat, blijft de kerstman nog even staan. Hij hoort de rustige adem van het kind en voelt de stilte in de kamer. Deze stilte is niet leeg. Ze is vol bescherming. Hij knikt langzaam, alsof hij iets bevestigt. Dan draait hij zich om en verlaat zacht het vertrek. Buiten wacht de slee. De rendieren heffen hun koppen als de kerstman terugkomt. Zonder haast gaat hij op zijn plaats zitten. De slee stijgt weer op in de nacht. Onder hem wordt het kleine huis kleiner. Maar wat hij daar achterliet, blijft. Terwijl de slee verder vliegt, denkt de kerstman aan hoe verschillend wensen kunnen zijn. Sommige zijn luid en duidelijk. Andere zijn zacht en diep. En in deze nacht hebben ze allemaal een plek. De nacht gaat verder. De slee is al lang onderweg. Onder hem zijn steeds minder lichten. Veel huizen slapen al.
De kerstman zit rustig op zijn plek. Hij kijkt vooruit. De rendieren vliegen gelijkmatig en zeker. Hun bewegingen zijn rustig, bijna als één adem. Je voelt dat het grootste werk gedaan is. Langzaam verandert het landschap onder de slee. De steden verdwijnen, de lichten worden zeldzamer. Daarvoor zie je weer grote velden van sneeuw en ijs. De wind wordt kouder, de lucht helderder. In de verte verschijnt een bekend licht. Het is de Noordpool. Voor de kerstman voelt dit beeld vertrouwd. Vertrouwd betekent dat je iets goed kent en je daar veilig voelt. De slee daalt langzaam lager. De rendieren worden rustiger, alsof ze weten dat ze snel aankomen. Het dorp ligt stil onder de hemel. Enkele lichten branden nog. De elfen zijn wakker en wachten. Ze staan samen, gehuld in warme kleren. Ze kijken omhoog. Wanneer ze de slee zien, glimlachen ze. Zacht landt de slee op de sneeuw. Er klinkt geen hard geluid. De elfen komen dichterbij en begroeten de rendieren. Ze leggen dekens om hen heen. Ze leiden hen rustig naar hun plek. De kerstman stapt van de slee en blijft even staan. Hij kijkt naar de hemel, daarna naar het dorp. In hem groeit een gevoel dat men tevredenheid noemt. Tevredenheid betekent dat je innerlijk rustig bent en voelt dat iets goed gelukt is. Hij weet dat niet alles perfect kan zijn. Maar hij weet ook dat hij alles heeft gegeven. En dat is genoeg. De elfen beginnen zacht te praten. Ze vragen niet veel. Ze zien aan de kerstman hoe de nacht was. Hij knikt naar hen. Meer is niet nodig. Samen brengen ze de slee terug naar de hal. De grote zakken zijn leeg. Dat is een goed teken. De rendieren rusten uit. Ze staan dicht bij elkaar en sluiten langzaam hun ogen. De kerstman loopt door het dorp terug naar zijn huis. De sneeuw kraakt zacht onder zijn laarzen. Krakken is een zacht geluid dat ontstaat wanneer je over droge sneeuw loopt. In zijn huis is het warm. Hij doet zijn kleding uit en gaat aan tafel zitten. Hij drinkt een laatste thee. Buiten begint de ochtend langzaam. De hemel wordt lichter. Een lange nacht loopt ten einde. En daarmee eindigt een reis die opnieuw laat zien waarom Kerstmis meer is dan één dag. De ochtend op de Noordpool begint stil. Het dorp ligt rustig onder de lichtere hemel. De kerstman zit bij het raam en kijkt naar buiten. De nacht is voorbij, maar haar werking blijft. Hij denkt niet aan cadeaus of aan wegen door de lucht. Hij denkt aan wat deze nacht echt bijzonder maakt. Kerstmis is voor hem geen moment, maar een gevoel dat langzaam groeit. In veel delen van de wereld begint nu de dag. Mensen worden wakker, kinderen rennen naar de kamer. Volwassenen blijven nog even liggen. Maar Kerstmis bestaat niet alleen uit wat je ziet. Het bestaat uit aandacht. Aandacht betekent dat je echt kijkt en luistert. De kerstman weet dat juist dat vaak ontbreekt. En precies daarom is deze nacht zo belangrijk. Kerstmis herinnert eraan om langzamer te worden. Niet alles hoeft meteen te gebeuren. Niet alles hoeft perfect te zijn. Het is genoeg om er te zijn. Voor anderen en voor jezelf. De kerstman leerde in de jaren dat kleine gebaren vaak meer doen dan grote woorden. Een rustige blik. Een stil moment. Een teken van nabijheid. Op de Noordpool beginnen de elfen langzaam met opruimen. Ze praten zacht en bewegen rustig. Niemand is moe van binnen. Ze voelen dat hun werk betekenis had. Betekenis betekent dat iets innerlijke waarde heeft en belangrijk is. Dit werk was niet slechts voor één dag. Het was voor herinneringen die lang blijven.
De kerstman staat op en loopt door zijn huis. Hij legt dingen terug op hun plek. Hij sluit deuren en opent een raam voor frisse lucht. Hij weet dat nu een rustigere tijd begint. Een tijd zonder grote taken. Maar ook deze tijd is belangrijk. Ze hoort bij evenwicht. Evenwicht betekent dat dingen in de juiste verhouding staan. Werk en rust. Geven en ontvangen. Hij denkt aan de kinderen die hij bezocht heeft. Aan de huizen die stil waren. Aan de zachte wensen die geen plaats hadden op lange lijsten. Deze wensen dragen vaak meer gewicht dan alles anders. Gewicht betekent hier niet zwaar, maar belangrijk. Kerstmis is niet luid. Het dringt zich niet op. Het is stil. Het toont zich in momenten die je gemakkelijk kunt missen. Juist daarom moet je rustig worden om het te voelen. De kerstman weet dat zijn taak niet eindigt als de nacht voorbij is. Ze leeft verder in wat mensen ervan maken. Buiten valt weer sneeuw. Licht en gelijkmatig. De Noordpool keert terug in zijn rustige ritme. En terwijl de kerstman nog even bij het raam staat, weet hij iets. Deze rust is misschien het grootste cadeau van allemaal. Op de Noordpool is het weer stil geworden. De sneeuw ligt onaangeroerd op de paden en het dorp lijkt diep adem te halen. De kerstman zit in zijn stoel en kijkt naar het stille vuur in de haard. De vlammen bewegen langzaam en gelijkmatig. Ze geven warmte en licht zonder luid te zijn. In deze rust denkt de kerstman aan alles wat geweest is en aan wat nog komt. Kerstmis is voorbij, maar het gevoel blijft. Het blijft niet alleen op de Noordpool, maar overal in de wereld. In kleine momenten, in vriendelijke woorden, in gedachten die je anders misschien niet hebt. De kerstman weet dat verhalen helpen om dit gevoel te bewaren. Verhalen herinneren ons eraan wat belangrijk is. Ook dit sprookje is zo'n verhaal. Het vertelt niet alleen over rendieren, sneeuw en een slee. Het vertelt over tijd. Tijd die je neemt. Tijd waarin je luistert. Tijd waarin je niet perfect hoeft te zijn. De kerstman heeft geleerd dat juist deze tijd kostbaar is. Kostbaar betekent dat iets heel waardevol is en goed behandeld moet worden. Buiten begint de dag langzaam. Zacht licht ligt over het ijs. De elfen slapen nog en ook de rendieren rusten uit. Alles heeft zijn plek. Alles heeft zijn moment. De kerstman staat op, dooft het vuur en kijkt nog 1 keer uit over het brede, witte landschap. Hij weet dat veel mensen dit verhaal horen, misschien op een rustige avond of in een stil moment. Misschien luisteren ze alleen. Misschien denken ze na. Beide is goed. Je hoeft niet altijd iets te doen. Soms is het genoeg om gewoon er te zijn. Met die gedachte eindigt onze reis naar de Noordpool. Het verhaal van de kerstman gaat verder, elk jaar, telkens weer. Maar voor nu mag alles stil worden. De beelden mogen langzaam vervagen. De woorden mogen zachter worden. Kerstmis is geen doel. Het is een weg. Een weg van rust, aandacht en kleine gebaren. En terwijl de sneeuw blijft vallen en de Noordpool in zijn eigen ritme blijft, eindigt dit sprookje zoals het begon. Stil, rustig en vol warmte.